De week is samen te vatten in overlast. Door de afsluiting van de Vlakentunnel en door de storm die over Zeeland raasde. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Eindelijk was het geregeld. De voor Zeeland zo belangrijke opleiding tot Physician Assistant kan voor een deel gevolgd worden in Vlissingen. Afgestudeerden kunnen een flink aantal taken overnemen van een huisarts en zijn dus hard nodig in onze provincie. Maar de toekomst van de opleiding is onzeker. Goedemorgen. Jullie mogen binnen. Hier hebben ze in Zeeland jaren op gewacht. Zeeuwse studenten die de zorgmaster Physician Assistant doen, hoeven niet langer elke week op en neer naar Nijmegen. Nou, fijn dat jullie er zijn. Ze kunnen sinds begin van dit schooljaar in Vlissingen een deel van hun masteropleiding volgen. Het is super fijn, het scheelt heel veel reistijd. Je bent toch, ik woon in Terneuzen, van Terneuzen naar Nijmegen is toch 2,5 uur minimaal. Dus, en dat dan heen en terug. En als je file hebt, dan nog langer. Dus dat is echt heel veel tijd. Ja, daar verlies je heel veel tijd mee die we nu gewoon veel beter kunnen besteden. De studenten hebben een achtergrond in de zorg en worden in 2,5 jaar opgeleid tot het overnemen van belangrijke taken van de huisarts. Waardevol en nodig, aangezien er veel huisartsen de komende tijd met pensioen gaan en er onvoldoende nieuwe aanwas is. In de huisartsenzorg is het echt in opkomst. Ja, wat we doen, we mogen eigenlijk meedraaien in het spreekuur van de huisarts. Ja, we zijn bevoegd en bekwaam tot medisch handelen, behandelplannen opstellen en zelfstandig verwijzen. Het enige is dat je dus wel een samenwerking met een huisarts moet hebben. Dat je daar voor supervisie terecht moet kunnen. Qua niveau kan je het zien als een soort opleiding tot basisarts. In de medische inhoudelijke vakken trekken me heel erg aan. En om te werken naar meer verantwoordelijkheid, zometeen in het vak, vind ik het leukst. Ik ga voor jullie het introcollege aanzetten, zodat jullie het kunnen gaan volgen. Ondanks enthousiaste studenten is er wel onzekerheid over de toekomst van de opleiding in Zeeland. Er is namelijk geld voor 20 studenten en dat wordt betaald vanuit het compensatiepakket van de marinierskazerne. Maar dat geld is bijna op. De HZ is op zoek naar nieuwe geldpotjes, maar concrete toezeggingen zijn er nog niet. Toch houdt de hogeschool goede hoop. Iedereen is volgens mij op dit moment overtuigd van de goede zaak. En ook creatief op zoek naar het goede vervolg hiervan. Wanneer verwacht u de uitsluitsel over te kunnen geven? Ook natuurlijk richting toekomstige studenten. Nou, het is denk ik van belang dat in 2024 we daar duidelijkheid over hebben met elkaar. Dus volgend jaar moet het allemaal duidelijk zijn. En aan HZ zal het niet liggen. Voor Zeeland is het belangrijk om de opleiding in de provincie te houden, omdat de druk op de huisartsenzorg hier groot is, legt verslaggever Marieke Kerklaan uit. Het blijkt bijvoorbeeld uit een recent onderzoek. 3 op de 5 huisartsenpraktijken hier in Zeeland neemt geen nieuwe patiënten meer aan. Dus dat betekent dat als jij verhuist binnen Zeeland, dat het heel lastig is om een nieuwe huisarts te vinden. Ook voor mensen van buiten die in Zeeland komen wonen. Tel daarbij op dat het ook steeds lastiger wordt om een vervanger te zoeken voor vele huisartsen die de komende tijd met pensioen gaan. Dus alle ondersteuning in die huisartsenpraktijken is erg van belang. Nou ja, die studenten hier ondersteunen dus zeker die huisarts. Dus het is erg van belang om die huisartsenzorg in de provincie enigszins op peil te houden. Aanschuiven deze week op de omleidingsroutes in Zeeland vanwege de Vlakentunnel die tot maandagmorgen vroeg is afgesloten voor al het verkeer. Door de afsluiting waren automobilisten een uur extra onderweg. Rijkswaterstaat gebruikt de afsluiting om de systemen in de tunnel te vervangen. Werk dat beter uitgevoerd kan worden in 5 aaneengesloten dagen en nachten in plaats van alleen 's nachts. Wat je ook niet moet vergeten is dat elke keer dat de tunnel open gaat, zit er een testprotocol aan vast. De tunnel die gaat alleen open als hij veilig is. En dat testprotocol dat duurt ook een aantal uren, waardoor de werkbare uren effectief heel erg kort zijn. Tijdens het onderhoud worden de systemen vervangen, want dat is hoognodig. De systemen die hier dan in hangen zijn 15 of 20 jaar oud. En vergelijk het met een telefoon. Een telefoon van zulke leeftijd, daar kun je ook geen onderdelen meer krijgen. En ook de providers die servicen die onderdelen en het systeem niet meer. Dus daarom, en dat is hier ook het geval, en daarom moeten ze vervangen worden 1 keer in de zoveel tijd. De werkzaamheden verlopen vooralsnog volgens planning. De tunnel gaat maandagmorgen vroeg weer open voor het verkeer. Het gebrek aan personeel blijft in Zeeland historisch groot, ondanks dat de economie komend jaar minder hard groeit. Dat blijkt uit de nieuwste cijfers van het UWV over de Zeeuwse arbeidsmarkt.
De belangrijkste oorzaken: vergrijzing en het feit dat opleiding en banen vaak niet goed op elkaar aansluiten. De verwachting is dat de Zeeuwse economie in 2024 stagneert en dat het aantal banen niet zal toenemen. Maar dat betekent niet direct dat er ook lucht komt in die Zeeuwse arbeidsmarkt, waar grote behoefte is aan personeel. We zullen zien dat ondanks die afkoelende economie er echt wel wat gaat veranderen in de economie en in de arbeidsmarkt. Maar die structurele krapte die zal blijvend zijn. Tussen 2020 en 2022 groeide het aantal banen in Zeeland met ruim 7000. Maar het komend jaar zal het aantal banen in bijvoorbeeld de bouw, industrie en financiële diensten licht gaan dalen. In andere sectoren, zoals de zorg en ICT, groeit het aantal banen nog wel. Afgelopen zomer stonden er in onze provincie 11.000 banen open. Die krapte op de arbeidsmarkt blijft dus bestaan. En dat heeft eigenlijk één hele belangrijke hoofdoorzaak en dat is de vergrijzing. Nou, en zoals we wellicht al weten is die in Zeeland wat hoger dan dat landelijk gemiddelde. En we zien dus dat we nog maar aan de vooravond zitten van die pensioneringsgolf. Dat zal de komende 17 jaar nog wel aanhouden en pas in 2040 zijn piek bereiken. Dus we zijn er nog niet zomaar vanaf. Behalve leeftijd is de verkeerde opleiding dus vaak een probleem. Dat kan worden opgelost door mensen bijvoorbeeld om te scholen. Cycle Hub in Middelburg is zo'n bedrijf waar mensen kunnen worden opgeleid tot fietsenmaker. Eerst gaan ze meelopen in de werkplaats om eens te kijken van ja, wat kan je? En op basis daarvan gaan we kijken welke opleiding past bij je. Soms gaat het overigens ook over mensen die al werken bij een fietsenmaker en die nog een diploma moeten hebben. Maar het leeuwendeel is mensen die komen vanuit zeg maar UWV, vanuit een uitkeringspositie. En die op die manier een ander vak gaan leren. Dus we hebben mensen die vanuit het bankwezen komen tot mensen die ijzervlechter zijn geweest. En waarvan het werk te zwaar is geworden. Dus ja, in principe mensen met een passie voor fietsen en voor techniek, die zijn, dat is wel een beetje de verbindende factor. Ik deed eerst vrachtwagenchauffeur, dan kreeg ik een ongeluk over de kop heen. Ja, ziektewet. Na een jaartje, ja, beviel dat eigenlijk dit, ja, dan wil je toch wat gaan doen. Ja, en toen, ja, naar het UWV van, ja, wat moet ik nu? En ja, uiteindelijk hier terechtgekomen. En ik vind dat ontzettend leuk. Dus leuker als vrachtwagen. Wat is nou uiteindelijk jouw doel? Wat hoop je te bereiken? Wat hoop ik te bereiken? Om ooit misschien een eigen fietsenzakje te openen. En dan ook in de gebruik te fietsen eigenlijk. Roland is volgens het UWV dus een goed voorbeeld. Maar er zijn nog veel meer mensen nodig om de krapte op de Zeeuwse arbeidsmarkt op te lossen. Jaarlijks verdwijnen duizenden kilo's lood in het water omdat sportvissers hun gewichtjes verliezen. Een groep Zeeuwen vecht tot bij de rechter om dat lood aan vishengels te verbieden. De stichting Gezond Water voert deze maand rechtszaken tegen de provincie Zeeland en Rijkswaterstaat. De stichting wil dat de overheid handhaaft en vissers bekeurt omdat ze met lood vissen. Ook vinden ze dat de gemeente met hengelsportverenigingen afspraken moeten maken over het afschaffen van lood aan hengels. Er zijn meer dan 1000 alternatieven voor lood, dus je hoeft helemaal niet met lood te vissen. Alleen elke sportvisser doet dat. Sportviswinkels die verkopen bijna niet anders dan lood. En elke visser die je ziet, die vist alleen maar met lood. En het wordt tijd dat dat eens een keer stopt. Het lood is nodig om vislijnen zwaarder te maken. Maar vissers verliezen duizenden kilo's loden gewichtjes per jaar, blijkt uit onderzoek. En lood is een schadelijke stof. Lood is gif, niet alleen voor mens, maar ook voor het water en voor de dieren. Het hoopt zich op in de voedselketen. Volgens de stichting Gezond Water zijn er genoeg alternatieven voor die loden gewichtjes. Hier hebben wij een klein gewichtje om met kunstaars te kunnen vissen op snoekbaars, snoek en andere roofvissen. Kijk, alles wat zwaarder is als water is in principe geschikt om mee te vissen. Niet allemaal even geschikt, maar geschikt. Dus je kunt overal mee vissen, met oude bougies, moeren, bouten, you name it. Je kunt alles aan je lijn binden als verzwaring. Maar vissers vinden het lastig om het lood te laten staan, zegt Jan-Peter Davidsen. Hij heeft een hengelsportwinkel in Vlissingen en verkoopt veel lode gewichtjes aan sportvissers. Lood heeft een hoogsoortelijk gewicht, dus je hebt een kleine volume. En dat maakt dat het verder werpt dan andere materialen. En andere materialen op dit moment zijn nog niet gelijkwaardig. Je komt gewoon niet qua gewicht in de buurt van wat een loodje doet. Goud misschien, maar dan wordt het wel een hele kostbare hobby. En wat gebeurt er met zo'n loodje als het in het water valt? Dan zakt het langzaam een beetje in de bodem weg. En dan blijft het, over 100 jaar is het nog een loodje.
Ik zal niet zeggen dat het goed is, maar je moet het water uit de zee ook niet opdrinken. Dat is ook niet goed. Dat lood dat zit aan de hengel, aan de lijn ook. Hoe kan dat dan schadelijk zijn? Nou, als het aan de lijn zit, dan valt het wel mee. Maar als de lijn breekt, en dat gebeurt nogal eens, dan blijft dat lood achter in het water en dan doet het zijn destructieve werking. De sportvissers die zijn de grootste bron van loodverontreiniging in het oppervlaktewater. Onderzoekers schatten het verlies van vislood in Nederland op duizenden kilo's per jaar. Onderzoek naar de effecten is nooit echt goed gedaan, maar in Engeland nam het aantal knobbelzwanen spectaculair toe nadat het gebruik van vislood verboden werd. Als je om lood in het water te lozen een vergunning aan zou vragen bij het waterschap, dan wordt die geweigerd. Als een bedrijf zo'n hoeveelheid lood zou lozen, dan hadden ze een probleem. Dan wordt gelijk de vergunning geweigerd en het bedrijf daarop aangesproken. En als een sportvisser het doet, dan is er niemand die er wat van wil zeggen. De rechtbank doet in december uitspraak in deze zaak. Met windkracht 9 in Vlissingen was donderdag de tweede herfststorm van het jaar een feit. Storm Kieren raasde over Zeeland met veel overlast en in onze provincie alleen materiële schade als gevolg. Her en der in de provincie vielen takken op de grond of bezweken bomen onder de harde wind. De veiligheidsregio had het niet drukker dan normaal op een stormdag. Wel waren er voorzorgsmaatregelen genomen, zodat de meldkamer meer schademeldingen kon verwerken dan op andere dagen. Vanwege de veiligheid is het scheepvaartverkeer op de Westerschelde sinds vanmorgen vroeg gestremd. Waardoor ook de Westerschelde-ferry niet mocht varen. Hoewel ze hoopten vanmorgen nog wel enkele afvaarten te kunnen doen. Maar dat werd verboden. En toen hebben we meteen de bussen laten rijden. Ja, dan heb je wel wat vertragen, maar dan kun je in ieder geval aan de overkant komen. Maar vanwege de wind was het aan het begin van de middag onverantwoord om de vervangende bussen nog te laten rijden. En stopte dus ook het vervangend vervoer. Het Zeeuwse treinverkeer was losgekoppeld van de rest van het land, waardoor alle reizigers over moesten stappen in Roosendaal. En dat het hard waaide, merkte ook onze verslaggever. Kijk daar! Even naar hem. We waaien bijna weg. Ik ga proberen even bij die man te komen. Meneer, komt u eens bij mij? Maar er waren ook mensen die niet konden wachten op deze dag. Wij gaan zo meteen kitesurfen. Kitesurfen? Ja. Lekker met dit wind. Behoorlijk, hè? Maar is dat dan niet nu veel te gevaarlijk om te doen? Ja, het is wel gevaarlijk nu, ja, dat klopt. Ik heb mijn pak alvast aangetrokken. Dat is de eerste zaak op het water. Ik kon eigenlijk niet meer wachten, vandaar dat ik hem al aan heb. En er waren nog meer mensen die zich hadden verheugd op de storm. Dat waren namelijk de deelnemers aan het NK tegenwindfietsen. En het klinkt misschien als een grap, maar het was toch echt zo. Het evenement ging niet door vanwege te veel wind. Ik heb een trieste mededeling, maar het NK Tegenwind, 8e editie, is bij deze afgelast. Wij mogen helaas niet starten, de wind neemt alleen maar toe. Jongens, het is gewoon niet veilig genoeg voor de deelnemers om nu te starten. Een beetje wind zijn we wel gewend in Zeeland, maar vandaag was het echt een extreme. Te extreem om het NK tegenwindfietsen door te laten gaan. Een kwartier voor tijd werd het definitief afgelast en werden er honderden bikkels teleurgesteld naar huis gestuurd. Ja, klopt. Ik stond helemaal klaar om te gaan fietsen, maar toen werd bekendgemaakt dat het werd afgelast. Maar ja, als je er dan toch bent, dan maar even een stukje hardlopen. Kijk, go! Ja, je moet toch wat, hè, met zo'n... je bent hier niet voor niks heen gereden. Ja, ik heb gelukkig gewoon een keer mee mogen doen. Dus dat scheelt, maar het is toch jammer, hè? Ja, we krieën wel sturren, maar het gaat toch niet door, is heel moeilijk. Wat mij betreft gaan we vanaf morgen gewoon weer uit zitten kijken naar een volgende dag met veel wind. En als dat binnen 2 weken is, binnen 2 maanden of binnen 2,5 maand, dan zijn we er gewoon weer bij. Zeeuwen zijn volgend jaar 6% meer kwijt aan waterschapsbelasting. En daar blijft het niet bij. De jaren daarna stijgen de tarieven ook telkens met 6 tot 8%. Voornaamste oorzaak inflatie en dure dijkverzwaringen. Het waterschap Scheldestromen vindt dat de rest van Nederland meer moet bijdragen aan de Zeeuwse dijken. Die beschermen namelijk het hele land en dus moeten de kosten niet alleen voor de Zeeuwen zijn. Volgend jaar komt er een evaluatie en dan gaan we heel goed met elkaar kijken van hoe we met elkaar goede spelregels afspreken. Dat het ook betaalbaar blijft voor de burger. Dat de Zeeuwen er niet in een eentje voor opdraaien. Ja, daar moeten we wel op gesteld staan. En niets doen is geen optie. Hè? In Zeeland moeten wij gewoon de zaken gewoon goed uitvoeren. En daar rekenen de mensen ook op ons dat we dat doen. En daar zijn we dus ook al volop mee aan de slag. Een gedeelte van het volkstuincomplex in Kruiningen is zeer ernstig verontreinigd met PFAS. Dat blijkt uit onderzoek.
Donderdag werden volkstuinhouders uit de gemeente Rijmerswaal bijgepraat over de PFAS-vervuiling. Maar de mate van verontreiniging kwam niet ter sprake. Op 9 plekken in de gemeente Rijmerswaal, waaronder op 5 moestuincomplexen, werden de hoeveelheden PFAS in de grond gemeten. En wat blijkt? Overal was er een te hoge waarde volgens de berekening van het RIVM en de GGD. Gisteravond werden moestuinhouders daarvoor bijgepraat in Kruiningen. Goedenavond allemaal. Kan iedereen me verstaan? Voor de impact op de gezondheid werd uitleg gegeven door de GGD Zeeland. Kunt u daar een eenduidig antwoord op geven? Nee, het is totaal onbekend wat PFAS uiteindelijk in het lichaam doet. Er zijn wel aanwijzingen dat het bepaalde gezondheidsklachten kan geven. Maar bij welke hoeveelheid, bij welke concentratie, daar is geen informatie over bekend. En dat stelde niet iedereen gerust. Nee, niet echt, want ik heb zelf natuurlijk de vraag gesteld ook dat ik graag een bloedonderzoek zou willen. Gewoon puur om te kijken, oké, wat is de hoogte van PFAS-gehalte in mijn bloed? En misschien ook bij de andere omwonenden. En wat is inderdaad de wettelijke norm daarvan? En ja, wat kun je dan doen preventief? En daar heb ik niet echt een antwoord op gekregen. Tijdens de presentatie gisteravond werd duidelijk dat op dit moestuincomplex in Kruiningen de vervuiling het hoogst was. Er werd gesproken over 22 microgram per kilo. Maar in documenten die wij gisteravond nog ontvingen, wordt het getal genoemd van 1600 microgram per kilo. Er wordt ook gesproken over zeer zware verontreiniging. We hebben in het moestuinencomplex Kruiningen hebben we daar uitvoerig met de gebruikers over gehad. Gezegd, eet op dit moment er niet van. We gaan kijken welk stuk we moeten gaan saneren. Nu zijn er al een hele hoop mensen daar achter u op die plek waar de meeste verontreiniging is, die al jarenlang die groenten daarvan eten. Dat klopt. En wat hoort u daar dan over? Ja, niks eigenlijk, maar ja, het kwam ook op ons dak vallen. De grote vraag is wat er nu gaat gebeuren in Kruiningen. We gaan het echt proberen te lokaliseren. Waar zit het nu precies? En dan kunnen we met een voorstel komen naar de moestuingebruikers. Zo gaan we het aanpakken. En tot die tijd geen groente eten uit de volkstuin in Kruiningen? Helaas wel, ja. Het is niet anders. Maar niet iedereen is van plan zich daaraan te houden. En voor ons adviseren ze aan de kanten hier zo, dat is zomaar om de dag. Maar ja, we weten er al jaren van natuurlijk. En hoe lang zit het in de grond? Ja, wij hebben van de week nog uit de moestuin gegeten, maar je doet het niet meer van harte. Ik blijf nog wel de groenten uit mijn moestuin eten. Baart het u zorgen? In zekere zin wel, je bent er wel mee bezig. De volgende stap in het onderzoek is het meten van de PFAS in de groenten. Ondanks dat die gehalten dus niet bekend zijn, wordt het eten vanuit de andere moestuinen in Rijmerswaal niet afgeraden. En daarmee zijn we weer rond en terug op vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.